Ja, de transportsector moet eigenlijk meer uit of de box denken. En dan komen er vanzelf mooie concepten. We gaan over naar binnenvaart. En onze zowel aan de inkomende kant, uitgaande kant, zijn we inmiddels zover dat we 6500 vrachtwagenbewegingen via het water doen. Op een gegeven moment komt er een omslagpunt dat binnenvaart een steeds beter alternatief voor het wegvervoer wordt. Veel bedrijven weten op dit moment niet wat de mogelijkheden van de binnenvaart zijn. Onbekend maakt onbemind. Dat gaan wij veranderen. Hier een voorbeeld van onze producten die naar Engeland, Duitsland, Frankrijk met binnenvaart verstuurd worden momenteel. Dus dit gaat met pallets in de container. En hier zien we bijvoorbeeld nog een container die dan vervolgens met zeevaart richting het Midden-Oosten gaat. Dus u ziet de container helemaal volgepakt. Op een gegeven moment start je binnen het bedrijf met een reis om met een schip te gaan vervoeren in plaats van een vrachtwagen. Binnen het bedrijf is het dan zo dat je in eerste instantie weerstand krijgt. Je moet zien te overwinnen het beeld wat bij mensen leeft dat binnenvaart langzaam is. We hebben dan nog het beeld van de trekschuit van vroeger blijkbaar. Maar in werkelijkheid zijn we daar ook in vooruit gegaan. Dus dan ben je de missionaris, de pionier binnen het bedrijf om daar verandering in te krijgen. En je kunt dat alleen veranderen door het te onderbouwen met feiten. Je moet dan aangeven dat het meehelpt om de sustainability agenda binnen het bedrijf te realiseren. En dat het ook nog eens een keer kosteneffectief plaats kan vinden. Bedrijven zullen na moeten denken over vervoer over water. Omdat dit een duurzaamheidsvoordeel voor hen op de langere termijn gaat realiseren. Daarnaast zien we in Nederland ook de wegen volop vollopen. Bedrijven op dit moment willen wel alternatieven voor het vervoer, maar weten niet altijd de weg. Wat wij vanuit Bureau Voorlichting Binnenvaart en uit het team Maatwerk proberen te realiseren, is om ze juist daarin de helpende hand toe te reiken. Wij denken voor hen mee en brengen de alternatieven voor hen in kaart. Ik krijg de vraag wel eens, wat is belangrijker, duurzaamheid of de prijs van het vervoer? Op dit moment kunnen we daar heel duidelijk in zijn. De prijs van het vervoer is en blijft het belangrijkste. We zijn ondernemers. Dus zijn we gaan rekenen en is ons duidelijk geworden dat we op dit moment op een aantal trajecten tegen gelijkblijvende kosten ook duurzaam kunnen opereren door middel van de binnenvaart. Op dit moment zijn we druk doende om ons voor te bereiden op het feit dat in 2025 het vervoer met 25% toegenomen heeft. Om dan Nederland nog in beweging te kunnen houden, zullen we alle partijen bij elkaar moeten brengen om te zorgen dat we niet alleen de weg, maar ook het water gaan gebruiken. Ja, de transportsector is het belangrijk dat je daar ook de samenwerking durft te zoeken. Dat elkaar open kijkt naar waar zijn de combinatiemogelijkheden. Dat doet de transportsector al voor een belangrijk stuk. Maar in dit soort zaken heb je toch te maken met elkaars klanten. En daar moet je toch een stukje proberen met elkaar dat vertrouwen te krijgen. En dat doe je door samen te werken. Twee van onze partners zijn van oorsprong wegvervoerders. Ons hoofdtraject bestaat altijd uit short sea. Dus de kustvaart en spoor. En de voortrajecten gebeuren veelal over de weg. Maar we hebben nu een bewuste keuze gemaakt voor binnenvaart. Omdat we gewoon zien dat er een schaarste in de transportmarkt ontstaat. Dat de wegen vol raken. Dus we willen continuïteit in onze bedrijfsvoering. En we zien binnenvaart als een goed alternatief om ook de korte voor- en na-trajecten uit te voeren. Het nieuwe logistieke denken is er dan vooral op gericht dat je als verladende partij durft te kijken naar hoe je elkaars krachten kunt gebruiken. Dus partijen waarmee je samenwerkt, verladers. Dat kan een concurrent zijn. Een voorbeeld is dat je met name in het vervoer naar ladingstromen kijkt die je hebt. En dat samen bundelt in een schip. Begin is nooit makkelijk. Allereerst moet je een bedrijf anders willen denken. Gaat het concept draaien, ja, dan is die heel duurzaam in de zin van het milieu, maar ook consistent in de tijd. Het was een hele klus om te komen waar we nu staan, maar wij willen absoluut geen andere kant meer op. Binnenvaart is voor ons de toekomst en dan gaan we dit soort havens zoals ze nu ongebruikt hier liggen, gaan wij volop gebruiken om bijvoorbeeld onze grondstoffen voor onze marsrepen, zoals daar zijn, suiker of melkpoeders, via de binnenvaart hier binnen te laten komen. Files, daar worden wij niet meer warm of koud van. Wij vervoeren alles
op de ideale temperatuur via binnenvaart. De kracht van het nieuwe logistieke denken is dat je door samenwerking ideeën bedenkt die je van tevoren niet kunt zien. Het bureau voorlichting binnenvaart kunt u zien als haas in de marathon. Wij lopen voorop om u te laten winnen.